Een groep talentvolle tiener- en jeugdkoorleden staat aan de vooravond van een prachtige studiereis naar Girona in Spanje, waar ze deelnemen aan Europa Cantet Junior. Een internationaal koorfestival vol muziek, ontmoeting en ontwikkeling. Maar die reis die komt natuurlijk niet vanzelf, daar hebben ze een creatieve actie voor opgezet. Doneer symbolisch kilometers en help deze jonge zangers en zangeressen hun droom waar te maken. Ik ga allereerst, we hebben een aantal gasten hier aan tafel dadelijk, maar we gaan eerst even kijken, wat is jouw naam? Mijn naam is Amélie. Amélie. Ja. Mijn naam is Mees. Ja, Mijn naam is Flynn. welkom. Hoe zijn jullie bij het kinderkoor terechtgekomen eigenlijk, Limburgse kinderkoor? Begin ik bij jou. Ja, er was dus een groepje in Maastricht en daar woon ik namelijk ook. En toen dachten we, ja, het is misschien wel leuk met zingen en zo. En dat, ja, heel lang geleden. En nu, ja, zit ik al een aantal jaar bij het koor, inderdaad. Op welke leeftijd ben je begonnen? Ik denk dat dat op mijn 10e was, misschien 9e, weet ik niet, maar ja, zoiets. Oké, leuk. En Mees, jij? Ja, via een vriendin van mij hoorde ik het koor en toen ben ik het maar gaan proberen. En uiteindelijk vond ik het toch wel heel erg leuk om te doen. Ja. En wat vind je leuk aan zingen? Ja, Waarom? gewoon de verschillende kanten wat je er aan hebt. Ja, het is gewoon heel leuk, ja. Ja, dat snap ik. En jij? Wat is Ja. jouw naam? Flynn. Flynn. En Flynn, wanneer ben jij gaan zingen? Een paar jaar terug, ik vond het wel leuk om te zingen. En toen werd me eigenlijk aangeraden om hier te gaan zingen. En ik dacht, ik kan het wel proberen. En toen, het was wel heel leuk, dus toen ben ik hier komen zingen. Ja, en wat zing je het liefst? Welke liedjes? Dat is wel een goede vraag. Ja, we hebben alleen maar goede vragen hier. Is er een liedje waar je zegt van, ja, dat vind ik echt leuk om te zingen? Of weet je de titel niet? Niet? Dus ik zou zeggen, zing gewoon even, een klein stukje. Nee, niet? Was te proberen, hè? Kijk, daar heb je de knop voor. Vera, heb jij wel eens gezongen? Ja, zeker. Ik heb musical gedaan en daarin wordt natuurlijk ook gezongen. Dus, Oh ja. En wat voor musical? Wat heb ik ook weer gedaan? Alles is liefde hebben we gedaan. Oh, leuk. Chicago. Oh, kijk. Oh ja, hoe heet dat ook weer? Met de nonnen? Sister Act. Sister Act. Ja. Oké. Ja. Oh, wat goed. Ja, Ja. dat is wel... dus jij hebt wel verstand ervan dan. Ja, en bij het kindertheater doen we ook liedjes, zingen wel kinderliedjes natuurlijk. Ja. En meest hoeveel kinderen gaan er mee naar Girona? Ik denk 20 kinderen ongeveer. Zo. Ja. Dat is wel een vliegtuig vol dan. Ja, we gaan niet met het vliegtuig. Nee, dat we snap gaan, ik, nee. Met de trein, Ja. Met de trein. Ja. Oké, maar ook natuurlijk heel veel lopen, toch? Ja, zeker. Ja, want leg eens even uit die actie. Wat is dat eigenlijk? Hoe gaat die actie eigenlijk? We halen geld op via onze website. En dan kan je kilometers doneren. En voor elke kilometer die wij maken met de trein, kan je een bedrag invullen. En zo komen wij elke keer dan vooruit. Oké. Ja. Ja, en kun je ook meteen al even de website noemen waar dat kan? Want dan hebben we dat al in beeld. www.limburgsekoorschool.nl. Oh, dat is heel makkelijk. En daar staat dan een linkje waar je meteen kunt doneren. Ja. Ja, oké. Dus kijkers meteen doneren, hè? Meteen doen. Ja, graag. Flynn, zeg eens even, hoe ziet een repetitie er eigenlijk uit? Wat doen jullie dan precies? We verzamelen eigenlijk op een grote soort zaal. En daar gaan we liedjes zingen en herhalen en oefenen. En ja. Oké, en heb je dan ook wel eens bij zo'n repetitie waar je denkt van, alweer dat liedje? Of niet? Nee. Niet? Nou kijk, dat is de goede antwoorden. En wat is er eigenlijk leuk aan samen zingen? Nou ja, ik vind het heel leuk om samen te zingen, omdat je gewoon, ja, zingen doe ik in ieder geval voor, omdat ik het leuk vind om te zingen. En als iedereen het dan leuk vindt om te zingen, ik vind het wel heel leuk als we dan, en heel fijn om dan samen te zingen. En als het dan ook nog lukt en mooi klinkt natuurlijk, hè. Ja. Ja, ik vind dat echt fantastisch. Ja, leuk. Dat gaan we straks eens horen, hè? Ja, Of zeker. dat allemaal goed gaat inderdaad. Maar vertel eens, zo'n reis, dat is natuurlijk wel een hele organisatie. Meest. Waar moet je allemaal op letten? Ja, waar moet je op letten? Ja, verschillende dingen natuurlijk. Ja, iedereen heeft andere niveaus qua zingen. De ene kan al heel veel moeilijke stukken zingen, de andere wat minder. Iedereen zijn eigen niveau. En daar moet je ook op letten op zo'n festival. Er wordt zo in verschillende ateliers ingedeeld. En in die ateliers kom je met andere mensen in contact van gewoon andere landen in Europa. Dat is wel vet, hè? Ja, dat is heel vet, ja.
Maar ook, ik bedoelde dan eigenlijk meer zo'n van het reis organiseren. Want jullie gaan denk ik allemaal samen tegelijk. Hè? Ja, zeker, ja. Wie doet dat dan? Wie doet dat dan organiseren? Dus zo'n ticketzaler bijvoorbeeld? Nee, dat doet het bestuur voor ons. Oké, dus die moeten dat allemaal regelen en dan Ja. kunnen jullie... En wanneer gaan jullie daar naartoe? In de zomervakantie, begin van de zomervakantie, vertrekken wij naar Girona. Ja, en wie van jullie kan een beetje uitleggen wat dat precies inhoudt, dat festival? Of dat Europa Cantat Junior, hè? Ja. Wat houdt dat precies in? Ja, ik weet niet precies, maar volgens mij is het dus een festival voor koren uit Europa. En dan krijgen we workshops en ja, inderdaad, zoals Mees al zei, dat we in ateliers worden ingedeeld. En volgens mij is er dan ook nog een optreden. Ik weet niet of dat samen is, maar Mhm. ja, we gaan ons laten verrassen. Ja, dat lijkt me wel een hele mooie ervaring, hè? Zeker. En natuurlijk ook met buitenlandse kinderen, hè? Ja, zeker. Daarover praten en zo. Mhm. Ja, wat goed. Zeggen jullie gaan met de trein, lekker duurzaam. Hoe lang zijn jullie onderweg? Ja, ongeveer 12 uur lang. Jezus. Ja, En die heeft geen wifi, die trein, geloof ik, of? Nee, grapje. Een zingende trein wordt dat, denk Ja, ik. want jij hebt nog een idee voor in de trein, toch? Nou ja, ik dacht zingen in de trein en met de pet langs, toch? Precies. Ja, Ja? goed idee. Ja. Hey, en jullie zeggen van er zijn verschillende niveaus. Moet je auditie doen om bij dit koor te komen of hoe gaat dat? In principe niet iedereen is welkom. Ja, Oké. Volgens mij is het gewoon inderdaad, iedereen kan komen en dan werken we samen gewoon om goed koor te worden. Ja. Nou, mooi. Mhm. Hey, en hoe lang blijven jullie daar? Van 11 juni tot 19 juni. 9 dagen. Ja. Zo, Mhm. dat is wel lang, hè? Ja, En krijg je dan geen heimwee of zo? Nee. Nee? Denk- Ik kan altijd thuis. Of gaan de ouders mee? Kan ook natuurlijk, hè? Of is dat alleen maar met kinderen? Ja, jouw ouders gaan mee. Oh, geluksvogels. Ja, dat is wel goed. En kunnen jullie het ook een beetje met elkaar vinden? Want jullie moeten dan wel een aantal dagen met elkaar opgeschreven zitten, toch? Mhm. Ja, zeker. Ja? Je kunt het wel met elkaar vinden. Ja, zeker. Ja. Ja. Waarom zing je dan in een koor als je niet met elkaar kan vinden? Ja, nou ja, je weet maar nooit. Ik vind hè? het wel leuk, ook die verschillende leeftijden Ja? gewoon, dat Ja, dat bij elkaar klopt. kan. Hè? Dat is wel... Er zijn ook verschillende koren, want over het algemeen ging eigenlijk alleen het jeugdkoor mee. Dat zijn dan kinderen, ja, ik ben een van de jongsten dan, 14 nu. Mhm. En later is ook het tienerkoor, de oudste leden daarbij toegevoegd. Dus dat zijn dan onder 12 of zo of 13. Mhm. Ja, Het dus koor dat is van wel- 15 tot 18 plus. Ja, 18 plus. Ja. Ah, oké. En het jongste, zei je? Wat is de de jongste? jongste van het jeugdkoor. Ja, wat is de leeftijd van de jongste? Ja, 14 denk ik, van het Oh, jeugdkoor. oké. Ja. Ja. Nee, maar ik bedoel de jongste van het Van geheel. de hele Ja. groep. Ja, wat moet dat zijn? Hoe oud Dat ben je? 8 of zo, of Ik 7? ben 12. 12. Wauw. Ik Ja, zie dat daar hier zijn- met aanwijzingen. 4? 4 jaar. Zo. Wauw. Oh, van het hele Limburgse koorschool is dan de Ja. jongste 4. Ja. Ja, dat is wel heel goed. Wauw, super. Hey, hoe bereiden jullie eigenlijk voor? Ja. Ja, inpakken, de trein pakken en ook de muziek leren wat je moet gaan zingen. Ja, Mhm. Tondenborstel opladen natuurlijk. Ja. Maar ik bedoel met de repetities en zo. Hebben jullie er nog speciale dingetjes wat jullie extra oefenen? Of hoeft dat niet? je kan thuis oefenen als je wilt. Dat wordt Oh. ook meestal aangeraden, want ja, hoe meer je oefent, hoe beter je wordt als koor. Ja, hoe doe je dat dan thuis oefenen? Naar een opname luisteren. Die, Ja. En dan gewoon meezingen? Ja. Ja, en dan doe je dat dan gewoon zonder microfoon of gewoon op je kamer doe je dan oefenen? ja, op de Ja, kamer, ik op wel, de ja. fiets. Ja. Oké, wat vinden de buren daarvan? Ja, en hoe vaak oefenen jullie dan? Thuis. Of, Gewoon in het algemeen. Zeg maar, over een week gekeken, hoe vaak oefen je dan? Met de repetities thuis? Ja, 1 keer per week. 1 keer per week sowieso met de repetities. Mhm. En dan voor mezelf. Wat zou dat zijn? 5 uur of zo in de week. Ja, ik weet niet. Ja. Ja. En luister je ook wel eens naar de radio of naar Spotify of zo, waar je dan heel vaak meezingt? Of ook met bekende liedjes? Ja. Want dat vind ik wel altijd, je moet die tekst altijd kunnen onthouden. Jullie gaan Ja. ook Franse liedjes zingen dadelijk, hè? Mm, Verschillende talen, ja. Ja, hoe onthoud je dat eigenlijk? ja, gewoon leren en dan Nee. komt het vanzelf inderdaad wel. Ja, want het is natuurlijk ook, als je muzikaal bent, dan heb je die klank wel een beetje in je zitten, Ja, denk ik. ja precies. Ja. Jullie gaan naar Spanje. Mhm. Wat is het favoriete eten, Flynn? In Spanje? Geen frieten frikandellen, hè? Die hebben ze niet. Heb je daar ook, hè? Oh ja, Piet van toch? Pita, Oh ja. ja.
is een goede vraag. Ja? Misschien iemand van jullie? Paella vind ik wel lekker. Mhm. Tapas. Tapas, oh ja. tapas lekker. Dat zijn de echte tapas wat je daar krijgt, hè? Ja. Ben je daar al eens geweest, Vera, in Verona? Nee. Ik ook niet. Dus ik ben wel een beetje jaloers. Ja, maar ik wil wel mee hoor. Nou, hey, super. Heel veel succes. We gaan Ja. even wisselen van de wacht met andere kinderen. Chante la moule, tic tic toc, chante la moule toc. Chante la moule, tic tic toc, chante la moule toc. La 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 la. La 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 la. Mon père a fermé un petit maison, tic tic toc. Chante la moule, tic tic toc, chante la moule toc. I eat a windmill, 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 I eat a windmill toc. Maar van de huidige fijn huis beeld, tic toc. I eat a windmill, tic toc, I eat a windmill toc. La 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 la. La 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 la. Chante la moule, tic toc, chante la moule toc. Chante la moule, tic toc, chante la moule toc. Papa's came to build a house, tic toc. Chante la moule, tic toc, chante la moule toc. La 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 la. La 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 la. Chante la moule, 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 chante la moule. Chante la moule. We hebben weer 3 nieuwe kinderen aan tafel. Even kijken, wat is je naam? Ik ben Lola. Lola, even kort bij de microfoon praten. Jij? Lieke. Lieke? Jeppe. En Jippe. Jippe, wanneer ben jij bij het Limburgs Koor begonnen? Ik weet niet hoe lang geleden het was. Ik denk 3 jaar of zo, misschien iets minder. Ja. En waarom ging je bij het koor? Nou, dezelfde als Flynn. Ik ben gewoon mijn moeder die had er ooit iets van gelezen of zo. Mhm. En toen dachten ze van, dat is een goed idee. Toen hebben we het geprobeerd en toen zijn wij gewoon gebleven. Oké, want deed je al veel zingen thuis bijvoorbeeld? Nee, thuis zong ik zelf eigenlijk helemaal niet, maar Oh. dat is flink veranderd. Sinds Oh, wat ik in het leuk. koor zit. Ja. Oh, wat goed. En jij, Lieke? Ja, ik ben ongeveer 5 jaar geleden begonnen toen ik 8 was. Ja. En ook mijn moeder zei ook, ja, wil je misschien bij een koor? En ja. Maar deed jij ook niet zingen thuis? Of is dat door het koor gekomen? Of deed je dat thuis net wel? Ja, thuis deed ik dat wel een beetje, maar Ja, ja. met koor ook veel meer. Nu, Oké. Ja. Ja. En jij? Ja, ik ben ongeveer 3 jaar geleden begonnen. Van Sint You. Dat is eigenlijk ook een zomerkamp. Een soort van wordt georganiseerd ook door de Limburgse Koorschool. Oh ja. Wat doe je dan op dat zomerkamp dan? Vooral zingen met heel veel andere kinderen ook buiten het koor. Dus. En ook wel een beetje acteren. En ja, vooral gewoon gezellig met allemaal andere kinderen samen zijn. Ja. Oké. En vertel eens, hoe gaat dat de eerste keer als je naar zo'n koor gaat? Ja, in eerste instantie is het op zich best spannend, maar Ja. je raakt er heel erg aan gewend. En de kinderen daar zo, die staan ook open voor jou. Dus je maakt heel snel vrienden op zich. Ja. Dus het gaat heel makkelijk. Oké. Dat is ook wel belangrijk, denk ik, hè? Als je Ja. samen mooi wil zingen, toch? Zeker, ja. En wanneer hoorden jullie dat jullie naar Girona gingen, Lieke? Ja, laatst eigenlijk, in het begin van het jaar volgens mij. Mhm. En dan krijg je dan via de bestuur krijg je dan door van, we gaan deze zomer naar Girona, wie gaat er mee? Of hoe gaat dat? Volgens mij ging eerst het jeugdkoor in eerste instantie mee. En toen kreeg ik te horen dat een paar leden van het tienerkoor ook mee mochten. Dus ja, dat is natuurlijk echt wel heel erg leuk. Ja, precies, ja.
En wat vind jij voor het leukste voor te zingen? Welke liedjes? Vooral meerstemmige liedjes waar veel verschil in zit. Bijvoorbeeld wat rustiger en sneller. Of ja, dat soort liedjes vind ik wel leuk. Ja, en zingen jullie bijvoorbeeld ook moderne liedjes? Zoals ik net van Bruno Mars of zo, of iets over andere top 40 artiesten? Of niet? Nee? Niet heel veel eigenlijk. Nee, wat zing je dan wel het meeste? Ja, gewoon wat liedjes die niet heel bekend zeg maar zijn. Mhm. Ja, maar wel heel mooi. Ja, kunnen jullie ook al iets vertellen wat jullie gaan zingen dadelijk? Die 2 liedjes, wat zijn dat voor liedjes? Die heb jij? Ik weet, één liedje komt uit een Franse film. Ik weet niet meer hoe die heet. Het gaat over een soort school of zo. En daar komt een nieuwe docent. En die gaat de kinderen leren zingen. En onder andere één liedje daarvan zingen wij zo meteen. Oké, leuk. Hey, en dat zijn Franse liedjes ook, hè? Zeker, ja. En weten jullie dan ook wat de tekst inhoudt? Zelf persoonlijk heb ik geen idee wat de tekst is. Oh. Oh. Maar gewoon 2 keer luisteren of zo. En gewoon uitspreken met de rest. En dan komt het goed. Ja, Precies, Ja. zo gaat dat. goed ja. oefenen. Ja. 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 Hebben jullie een dirigent die streng is of juist grappig? Een Lieke. leuke docent. En waarom is ze leuk? Het is niet al te streng. Maar als het nodig is, dan moeten we wel luisteren. Ja, wat doet ze dan als ze streng is? Het is niet schreeuwen of zo. Het is echt... In de hoek. Nee, dat zeker niet. Nee. Duidelijk misschien. Ja. Ze vraagt gewoon om aandacht. We gaan zingen en dan doet de rest gewoon mee. Ja, maar wat Ja. ik me nou afvraag, hè, zo'n dirigent die staat dan voor jullie, hè? Maar weten jullie wat ze precies doet? Ze geeft de maat aan met haar armen. Kijk. Dat is wel- ja, Dat wil ik even horen. Ik ben geslaagd. Ja, precies. Ja, en welke talen zingen jullie allemaal? Frans, hè? Dat gaan jullie. Frans, Nederlands natuurlijk. Nederlands, ook wel Engels. En we hebben ook Japans bijvoorbeeld. Pardon? Ja, Oké. en heel veel eigenlijk. Wauw. En Limburgs? Dat niet. Oh, dat is jammer. Oei, oei, oei. Oei, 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 oei. Maar Japans was goed. Vinden jullie een optreden ook wel spannend? Ik denk van, dan krijg ik wel een beetje een kriebeltje met de buik. Ja, ik denk eerder kriebels van dat het leuk is. Ik vind niet... Ja, de eerste keer was het wel spannend, maar eigenlijk... Als je eenmaal staat, denk ik, dan kun je lekker zingen en dan gaat het wel, hè? Waren jullie zenuwachtig om hier naartoe te komen? Ik niet. Nee, ja. Jij ook niet? helemaal niet. Nee. Helemaal relaxed. Ja, helemaal relaxed. Ja. Waar kijk je het meeste naar uit? Naar de reis. Jep. Ja, het is een grote ervaring om überhaupt gewoon naar Spanje te gaan. Dus daar heb ik ook gewoon zin in het algemeen, het hele gebeuren van de reis. Ja, dat is de reis er naartoe al. Dat is al heel erg leuk. En ik denk ook er naartoe leven. Hè? Dat Ja. proberen zoveel mogelijk geld binnen te halen. Want zeg nog eens even de website. www.hetlimburgsekoorschool.nl dacht ik. Ja, en dan kunnen mensen doneren. Hè? Ja. Ja, Lieke, leg nog eens even uit waarom ze moeten doneren. Omdat we, het kost natuurlijk niet niks om daar naartoe te gaan. En we moeten nog wel wat geld om daar naartoe te gaan. Ja, hoeveel geld willen jullie eigenlijk? Wat is het streefbedrag, zeg maar? Even omdraaien. 3000 euro. 3000 euro. Ah, oké. Ja, dat is wel goed. Maar nu wil ik even naar een hele andere vraag gewoon. Hè. Wie is de leukste grappenmaker in de groep? De hele koorgroep. Oh, ik denk we gaan allemaal naar Jep kijken. Jeppe, toch? Niet Jep, maar Jeppe. Oh ja, toch? Jeppe, ja. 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 Ja, heb je niet iemand... Mees? Mees? Is het meest grappig. Is het meest grappig. Ja. Dan een hele andere vraag. Wat maakt jullie groep zo sterk? Ja, ik denk omdat als we samen zingen, ik denk dat iedereen dat ook gewoon wel heel erg leuk vindt. En dat we daarom ook mooi klinken. Dat is goed. Wat doen jullie zelf nog in de actie? Hebben jullie zelf dan naast nog andere dingen lopen
waar mensen kunnen doneren. En dat jij dan bijvoorbeeld dat geld weer op de site doneert. Ja, ik heb wel eens in groepjes hebben koekjes gebakken en wafels. En hebben dat langs de deuren verkocht. En daarna nog een liedje gezongen. En dan mochten mensen geld geven. Vrije gaven of een kilometer. Ja. En hoeveel heb je al bijgehaald? €300. Wauw, dat is wel goed. Ja? Dat is netjes. En het is nu zaterdag, hè? Maandag is het Koningsdag. Hebben jullie dan ook nog iets speciaals op de planning staan? Lieke? Ja, dan gaan we in een park in Maastricht gaan we samen met koor zingen om geld op te halen. Mhm. En spullen verkopen en zo. Op de markt. Ja. Ja, dus daar hoop je ook wel geld te genereren daar, hè? Genoeg activiteit, hè, om geld op te Ja. halen. Zo. Ja. Precies. Ik doe even een snelle ronde. Jeppe, jij solo zingen of samen in een koor? Samen in een koor. Dat was een inkoppertje, hè? Lieke, hoog zingen of laag zingen? Hoog zingen. Ja, doe eens. En dan voor jou Engels of het Nederlands? Ik denk toch wel Engels.